Zou die bevroren moeten zijn? Zou het lekker zijn? IJs? IJs? Misschien wel ijs? Heb je asperge-ijs? Ik heb het ooit eens gehoord, maar het was geloof ik niet echt een succes. Maar ik ben hier bij een van de meest beroemde ijsmakers van Nederland. Die moeten me daar absoluut opheldering over kunnen geven. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. Ziet er hier mooi uit, hè? Goedemiddag. Kijk, ik heb hier wat asperges, maar ik vroeg me af, kun je daar ook ijs van maken? Heb u asperge-ijs? We kunnen er ijs van maken, maar voor jou, Joop, heb ik een mooie asperge-ijslolly. Alsjeblieft. Dat is niet waar. Is dat een... Nou ja, ik bedoel... Maar je bedoelt, gewoon ijs kun je er niet van maken? We kunnen er toch wel van maken, maar we willen wel wat lekkers zetten. Toch? Zullen wij een lekker ijsje maken? Als dessert, ja. Dan gaan we ijs maken van riestepap. Huh? Wat een keuken zeg. Jongen, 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 jongen. Allemaal voor ijs. Allemaal voor ijs. Ah ja, dat Carpacciani, hè. Dat is natuurlijk... Dat zijn de beste machines die er zijn. Dat is de Rolls Royce onder de ijsmachines. En ik heb natuurlijk een beetje rijstepap gemaakt. Oh, je maakt eerst rijstepap. Oh, dat mag niet met de vinger erin natuurlijk. Voor je lepeltje. Ja. Nee, ik het toch bijna weer. Oh, dat is gewoon rijstepap. Rijstepap. Heb je daar nog een speciaal recept voor? Daar hebben we een speciaal recept voor. Er zit wat vanille onder, wat suiker onder, een beetje kneel erdoor. En dat gaan we dadelijk verwerken in het ijs. Maar dan moet de roombasis wel natuurlijk lekker zijn. En we hadden het over aspergeijs. Natuurlijk kunnen we aspergeijs maken. Maar de hoofdzaak is, het moet lekker zijn. En ik denk dat we asperge genoeg gehad hebben, toch? Ja, ik vind als je nou een heel menu hebt met asperges, dat ze hier ook je uitkomen. En dat je denkt, eindelijk is geen asperge. Nou, dan maken we van riestevlaai maken we ijs. Hij hoor. Ja, laten wij het spul maar wegbrengen, want anders krijgen jullie geen dessert. Maar laat mij dat eerst eens even proeven, want ik heb dat nog niet eens geproefd. Dat is goed, hè? Nou, dat vind ik fantastisch, hoor. Heerlijk. Ja, dat is toch lekkerder dan asperge-ijs. Weg! Ijs smelt. Oh, lekker. Zo lekker ijs? Ja, ijs. Kom je erop? Hoe kom je erop? Oh, dit is pistachecrème. Gewoon van pistachenoten. ja, heerlijk. Geweldig, mag bij mij wel wat meer op. Ja? Nou, doe een beetje meer. Dan ben jij zuinig, zeg. Je hebt zeker een strenge baas. We maken een klein vlaaitje met een klein beetje abrikozen. Oh, dat is origineel, ja. Daar komen jullie ook nooit meer vanaf, hè, van die vlaaien. Nee. En dan de soort crème brûlée, nee, ja. Dan pas op je vingers niet brandt. Zo, dat is vlug gebeurd, hè? Dat is timing. Dat is één. En dan hebben we hier voor overheerlijke ijsstaling. En dat gaat 320 maal. Ja. Zo. Dan mag je nog wel wat handjes hebben, dat is zeker een duur diner. Dat weet ik niet, dat zeggen de mensen. Oh ja, maar als ze die handen zien en die handelingen, dan begrijpen ze het misschien wel. Het is toch kunst? Kijk, en nou moet de ijs er nog op. Ja. Van Theo. En een lekkere grote bal ijs. Ja, natuurlijk. Kijk eens. Goh, Ja. magnifiek. En dit is het. Ja. Ja, ik vind het echt prachtig hoor. In een groen knollenland Lekker. zaten Theo, Erik en Harold. Nou, we gaan lekker door met het Italiaantje. Dus we hebben wereldreis een beetje compleet gemaakt. Nou, maar dat is toch ook leuk bij ijs? Heel gezellig. IJs is heel Italiaans. Wat con vino, gelati con vino.
Zingende ijskanaal. Ja, laat mij maar niet zingen, dan is alles goed. We hebben een Moscato d'Asti. Via de methode Rural gemaakt. Proef dat nou eens broodje met erin. het ijs. Die is echt Ja, fantastisch. we hebben een schoon lepeltje dan. Ja, dat is heel schoon. Dat is lekker te doen, hè? Dat is heel schoon. Je zult het met me eens zijn. Kijk, wijn is natuurlijk gemaakt niet om zomaar te drinken, maar ook om bij te eten. En dit ijs met dit, ik vind dit echt een waanzinnig mooie combinatie. Mooie afsluiting. Jongens, op de asperge. Oh, succes. Dat hij nog lang mag blijven bestaan.